Onze provincie kent veel streekproducten en culinaire ambachten. In de keuken van Zeeland ga ik op zoek naar de verhalen achter deze culinaire parels. Het draagt bij aan een duurzame voedselproductie en het heeft heel veel gezondheidsvoordelen. Vandaag ga ik op zoek naar het verhaal achter het groene goud en gaan we koken met zeewier. Ja, Wouter, leuk. wat ga je maken? Nou, ik ga een gerechtje maken met aardappel, prei en zeewier. Ik kom van een aardappelboerderij uit Brenisse. En dan had ik allemaal prei en zo. En dat zat onderaan de dijk. Ja. Dus ik vind het wel een mooie link. Zeeland, ja, echt een beetje waar ik vandaan kom. Dus Zeeuwse wordt het niet. Zeeuwse wordt het niet. Nee. Aardappel, prei en zeewier. Ik ben heel erg benieuwd, maar eerst ga ik even uitzoeken hoe het zeewier eigenlijk hier gezaaid en geoogst wordt. Oké, Dus ik zie je straks. tot straks. Amber, we zijn bij jou op de hatchery. Wat is een hatchery? De hatchery is eigenlijk waar de zeewiertjes worden gekweekt. Ze worden vanaf de moederplant worden de sporen gehaald. De sporen die worden opgekweekt tot gametofieten. Gametofiet, help me even, wat is dat? Gametofieten, dat zijn eigenlijk de sporen die al aan het groeien zijn. Die worden verdeeld in mannetjes en vrouwtjes zeewieren. Nou, die bevruchten elkaar. Nou, en als ze bevrucht zijn, dan krijg je dus de baby zeewiertjes. En dat is eigenlijk wat we hier zien. Dus dit zijn een soort spoelen waar al die lijnen opgedraaid zijn, waar al die mini zeewiersporen op zitten. Ja, dit zijn allemaal hele kleine babyzeewiertjes eigenlijk. Fantastisch. En deze kolven, die moeten we eigenlijk 1 keer in de zoveel tijd omdraaien. Ja. Ook bij oesters noemen ze dat flippen. Heet dat hier ook flippen? Ja, Grappig. Het lijkt me best wel een hele bijzondere techniek. ja, dat klopt. We zijn voortdurend aan het experimenteren. We testen de zeewiertjes onder verschillende lichten. Zo hebben we rood licht en wit licht. Onder rood licht slapen eigenlijk de zeewiertjes nog. Daarin worden ze niet bevrucht. Eigenlijk in tegenstelling totdat het in een menselijke wereld is. Ja. En onder wit licht dan gaan ze elkaar bevruchten. En dan groeien eigenlijk de kleine zeewiertjes verder uit. Dat is wat grappig. En dit gaat dus naar de zee. Ja, dit komt zo meteen in de Oosterschelde te liggen op onze farm. Nou, ik wil wel zien hoe dat eruit ziet eigenlijk. Nou, kom mee. Hartstikke goed. Nou, voor mij is dit echt het ultieme Zeeuwse landschap hier bij de Schelphoek. En die caissons, het ziet er fantastisch uit. En dit is jullie natte boerderij, zeewierboerderij. Ja, dit is onze zeewierboerderij. Geweldig. Hier groeien onze kleine zeewiertjes momenteel. We hopen dat ze zo meteen uit zullen groeien tot echte volwassen grote zeewieren. Ja. Nou, ze zijn inmiddels al aardig onderweg. Deze zijn in Laat het even zien. oktober zijn deze erin gelegd. En inmiddels aardig onderweg om echt wauw. volwassen Ik wil zeewieren even een beetje een stukje proeven, mag te dat? worden. Ja. Hey, want heb je zomer en winter dan wieren in het water hangen? Nee, wij doen de rode kombo en de wakker mee voor nu. En dat zijn echt de winterwieren. Die worden in het najaar het water ingelegd. Dan hebben ze de winter eigenlijk om te groeien. Ja. En dan worden ze in april of mei worden ze geoogst als ze rijp zijn. Nou, dan gaan we met de boot de farm op. Worden alle zeewieren van het water gehaald. En dan gaan we ze naar Geweldig. het Dus land toe brengen. bij al die boeien, daar ligt dus van die touwen onder waar dat zeewier aan hangt. Ja. Het is heel gezond, hè, zeewier? Ja. Ja, heel veel gezonde vitamines, mineralen. Een gezonde natrium-calcium verhouding. Ja. Ja, er kan van alles mee gedaan worden. Oh, dit Het is een smaakt prachtig echt spul. zo lekker naar de Oosterschelde. Alles komt hierin samen. Dat ziltige. En ja, je
proeft Zeeland in het zeewier. Een beetje zout. Ja. Oké, nou er wordt nu hier geoogst, maar hoe gaat het zaaien in zijn werk? Nou, de spoelen die worden eigenlijk om een groot touw gewikkeld. Ja. Hier zitten de hele kleine zeewierplantjes zitten hierop. Oh ja, ik zie het. Nou, die Uit de worden hatchery? uit de hatchery worden die zo op het grote touw gewikkeld. Ja, Deze ja. worden dan in het water gelegd en die groeien dan uit tot de grotere zeewierplanten. Wow, dit ziet er wel helemaal super uit. Fantastisch zeg, ziet dat eruit en dat het ook zo snel gaat. En je kan er ook ontzettend lekker mee koken. Dus wij gaan kijken bij de kok, die heeft iets bereid met algen. Nou, koken met zeewier. Wouter, wat heb je gemaakt voor ons? Zo dames, ik heb voor jullie lekker prei van de barbecue. Die heb ik lekker zwart geroosterd. Daarop zilte aardappeltjes. Gegaard in zeewierbouillon. Saus van zeewier en beurre blanc. En lekker wat zilte takjes. Lekker wat kruidjes van de Oosterschelde. Eet smakelijk! Dank je. Wow, vanuit de zee op het bord. Nou, het ziet er heerlijk uit. Wilt u dit gerecht nou thuis ook maken met zeewier? Kijk dan op onze website, daar vindt u het recept en extra tips van Wouter Kik. Laat ons zien wat u heeft gemaakt. Stuur een foto op. Vind ik altijd heel erg leuk. Wij gaan het lekker opeten en we zien u weer bij de volgende Keuken van Zeeland. We gaan proeven. Lekker hè? Mooi gedaan.